Supermerken en restaurants smieten no ton non eten voort, wils mensen maar geld kraapt het eten graag gaan willen. De etensbanken zullen maar de provincie Friesland wat ontwaan. En we hebben op dit moment heel veel problemen om aan voedsel te komen. En ook, wat ook een groot probleem is, dat wij voedsel krijgen wat maar kort houdbaar is. En de provincie is aan het kijken hoe kunnen wij dat voedsel of eerder krijgen of voorbereiden, zodat de houdbaarheid langer is. Ik denk het voorbeeld van ons op dit moment is de broccoli. Die wordt aan de buitenkant geel. Maar je hoeft het niet weg te gooien. En wij zouden heel goed zou je dat kunnen pureren. Daar zou je soep van kunnen maken, wat aardappeltjes erbij in, wat spekjes erbij in. En je hebt een prima maaltijd. Ook de klanten wil graag meer vaste producten, zoals vlees en groente in de pakketten. Nou, ik zit wat te wachten op meer groente en fruit. Het is iets wat we nodig hebben voor de vitamine die we binnenkrijgen. En dat krijgen we nou gewoon wel wat weinig. Vlees is vaak duur, dus ja, dat is vaak nog wel eens wat moeilijk. Maar voor de rest is het altijd wel mooie pakketten, ja. Nevens de provincie wil het eten sowieso voortsmieten. Dus kan het beter bij de meesten te lonen komen die het broeken kennen. Als dat het in de jeeskamer verdwijnt. In het eerste plak omdat er nogal wat eten voortsmieten wordt in ons provincie en in Nederland. En dat is zonde. Ik denk dus dat ik net maatje kist naar de rest van de wereld weer honger soms is. Ja, en in de tweede plak, het helpt ik wel altijd gewoon een sociale functie heeft. De provincie wil helpen met geld voor bijgelijk een goede vrachtwijn en koeling. En de medewerkers van de provincie die helpen ik mee. Het concrete plan is dat wij een paar provinciale meesken inzetten hier, dat die om de tafel gaan met de meesken die dit runnen en de meesken die eten oer hebben, om te zien hoe kunnen we dit nou het beste bij elkaar komen laten.